De Kamer gehoort de beraadslaging constaterende dat er nieuwe maatregelen voorbereid worden in de strijd tegen woningmarktdiscriminatie, zoals een verhuurdersvergunning en antidiscriminatieprotocollen. Constaterende dat er ook verschillende moties van de Kamer zijn aangenomen om de strijd tegen woningmarktdiscriminatie op te voeren, zoals 32847 nummer 777 en 35925 Romeinse 781. Van mening dat de strijd tegen woningmarktdiscriminatie dient te worden opgevoerd en het van belang blijft om met een samenhangend plan van aanpak hier tegen te werken, verzoekt de regering om met een herijkt plan van aanpak tegen woningmarktdiscriminatie te komen, waarin de nieuwe en de bestaande maatregelen in samenhang worden bezien en de strijd tegen woningmarktdiscriminatie wordt opgevoerd en gaat over tot de orde van de dag. Motie 114, de motie van Baarle over een herijkt plan van aanpak tegen woningmarktdiscriminatie. Wie is voor deze motie? SP, GroenLinks, BIJ1, Volt, Denkpartij van de Arbeid, Partij van de Dieren, Fractie Den Haan, D66, ChristenUnie, VVD, CDA, BBB, aangenomen. En wat gaan we doen op 14, 15 en 16 maart? Instorten!